Do you want to pay in euros or in forints? Dus ik zeg, what's the difference for me? Nothing. Goedemorgen, het is vrijdag. Onze laatste dag in Budapest. Jeroen heb ik ook nog bij me. Hoi. Die heb ik niet gedumpt. Gelukkig. Ergens in een greppel hier of zo. Nee, wat gaan we vandaag doen? We gaan sowieso terug naar Nederland. Maar dat is vanavond pas. Tot die tijd, ja, we hebben alles ingepakt. Onze koffer staat nog te wachten. Maar we gaan eerst even de stad in. We zijn er toch nog. Dus, hallo, Scherp. Nou, dan gaan we shoppen omdat we natuurlijk ook nog even een souvenirtje voor Adrienne willen hebben. Omdat zij de afgelopen dagen zo goed voor onze katten heeft gezorgd. Ja, zij is de katverzorger geweest. Ik dacht anders een beeldje van een poes. Ja, je wilt zeker op die poes die Dat hier ding hier achter staat. mij, ja. Dat is wel een mooi formaatje, toch? Ja, dan moeten we alleen een ontzettend grotere koffer gaan vinden. Alsnog. Nee, dat een beetje proppen, dat lukt wel. Ja. You broke my heart, and I go shopping, shopping. You broke my heart, and I go shopping, shopping. You broke my heart, and I go shopping, shopping. Je hebt je vriendje gevonden, zie ik. Ja, hij spettert alleen een beetje. En ik vraag me nou af, hè. Is dit omdat hij iets niet goed gegeten heeft? Of, Nou, dat mag ik hopen van niet. Hij spettert wel over mij heen trouwens. Ja, dat zeg ik. Hij spettert mij ook onder. Misschien moet je even toetoetneus doen bij hem. Helpt niks. You're still gonna hear me say. You broke my heart, and I go shopping, shopping. You broke my heart, and I go shopping, shopping. You broke my heart, and I go shopping, shopping. I got your name on my credit card. Now I go shopping, shopping. Ken je dat? Dat je dan een cadeautje krijgt van iemand die ergens is geweest, een souvenirtje. En dan heb je een t-shirt met van my friend, weet ik het niet, went to Budapest in dit geval. En all I got was this lousy t-shirt. Dat is best wel een lullig cadeautje. Maar weet je wat ook kan? Dat is nog lulliger. Dan krijg je dit. I know that I put my love on offer when I saw the sunshine in your coffer. It's time that you pay my promise back. A little shop attack. You broke my heart, and I go shopping, shopping. Nou, we hebben een paar souvenirtjes gevonden en soms is het jammer dat je bij de kassa dan net even niet gefilmd hebt. Want ik ga afrekenen en ze vraagt, do you want to pay in euros or in forints? Dus ik zeg, what's the difference for me? Nothing. En het was geen, als je dit hoort dan denk je dat is een beetje een oud, verlept Hongaars vrouwtje. Het was gewoon een jonge meid, op zich wel vlot om te zien. Maar ze praat echt, nothing. En zo was haar werktempo ook trouwens. Dus ik weet niet of dat normaal is hier, maar Zonnetje in huis. Absoluut. het zou je vriendin zijn. Nou, Nou, we hebben ze gevonden. ja, spreek jij het eens even uit? Jij bent zo goed Hongaars, niet op beurdig. Tuskalac. Ja. We hebben het intussen geleerd van de serveerster hier. Dit is wel trouwens de eerste die echt gewoon ook vriendelijk is. Ze liep Ja. net achterlangs, dus dat was er. Dat was er. En het is heel leuk, want als je überhaupt wel iets van een soort van contact hebt, dan komt ze eigenlijk naar je toe rennen. Echt meteen. Ja. Nou, Maar goed, we hebben eigenlijk de Kurtuskalac gevonden. zullen we het proberen? En dan gaan we het proberen. Oh, jij gaat, wacht, Ja. ik neem even de camera over. Ja, gaan we. En dan gaan we even kijken wat Jeroen ervan vindt, want hij heeft het nog nooit eerder Breek geprobeerd. gewoon even een klein stukje af. En het is met kokos. Met kogels en het ruikt ook meteen naar de kogels. Dit is wel lekker, hè? Ja, en voor de duidelijkheid, het is eigenlijk brood. En dat wordt om een houten kegel gewikkeld. En dat wordt eigenlijk in de oven gezet. En dat doen ze met eigenlijk allerlei smaken. Dus denk aan kokos, ik heb cinnamon, chocola, noem maar op. Ik zie na de churro wel mogelijkheden voor de festivals bij ons. Zullen we gaan? Ja. Dag olifantje. Tot een sleur. Even de sleutels weer op hun plek. Op erin. En weg zijn we. Ja, doei.
Ja, maar een beetje doeken. We zitten nu in het Shenzhen Park. Ik zet hier wel even onderin hoe je het precies spelt. Volgens mij zeg je de Shenzhen Park. In ieder geval het park. Het park. Het park. En nou, we zijn natuurlijk net de appartementen uit. Wij moeten om 20:20 in het vliegtuig zitten. Dus we gaan tot die tijd even wat tijd spenderen. En wat we gelijk ook kunnen doen, is een souvenirshoplog. Yay! Nou, ik moest natuurlijk eventjes bij mijn eigen werkgever langs. En ja, wat wij in Nederland niet hebben, dat is accessoires voor heren. En dat hadden ze hier wel, dus ik heb deze mooie ring gekocht. Ik ga hem zo ook gelijk omdoen, denk ik. Dat lijkt me wel geinig. Nou, mijn telefoonhoesje is inmiddels kapot, al een tijdje, maar het is nu bijna zover dat het uit elkaar valt. Dus ik heb een leuk hoesje gevonden met een giraf. Ah, cute. Dus ik ga die straks ook gelijk gebruiken, want ik kan die oude kan weg. Kunnen we gelijk hier achterlaten. Nou. Even kijken, vanochtend zijn we even bij de drogist geweest. Daar hebben we dit gekocht. Mocht je afvragen wat het is, nou, het is inderdaad iets om in je bad te flikkeren en dan kom je helemaal tot rust. Flikkeren ook echt. Baden buurvol met melonendoet. Nou, dat is wel echt een melonendoet, ja. Nou, we hadden al iets laten vallen over de paprika's, die vind je hier overal. En dit is een koelkastmagneetje met een paprika onderin. Inderdaad een beetje een puntige paprika, maar je hebt ook puntpaprika's natuurlijk. En daarboven het parlementsgebouw van Hongarije. En dat is het grootste parlementsgebouw van Europa. Zo niet hoor, zo is die best klein, want hij past zo in mijn hand. Maar in het echt is hij heel groot. Nou, de nationale drank hier, dat is niet vodka wat je misschien zou verwachten. Dat is palinka, als ik het goed uitspreek. En palinka, dat wordt vooral gestookt van vruchten. En daar gebruiken ze eigenlijk alle vruchten voor die ze maar kunnen vinden. Dus je hebt honderdduizenden soorten palinka. Wij hebben hier de smaak kashbarak. Hoe zeg ik dat? Kashibarak. En dat lijkt me iets van perzik. Ja, dan hebben we hier ook nog peers. Ik dacht eerst dat het citroen was, zou je ook denken. Maar het is een peer. En dan hebben we hier nog, doe jij eens een poging? Vegetaribisikske. Wat hè? Nou, hier, ik zou zeggen, lees hem even. Probeer het zelf even uit te spreken. En als je dan weet hoe dat moet, laat het ons even weten. Dus zet het eventjes in de reactie hieronder hoe je dit fonetisch zeg maar uitspreekt. We hebben alleen nog één probleem. We gaan vliegen met alleen handbagage. En we hebben nu meer vloeistof. Zo, nog even een boekje lezen. Is it true that we find that we were meant to be one? Ja, het is tijd. Kom, ga naar het vliegtuig. Werd jouw tas er even uitgepikt? Ja, wat heel fijn. Nooit gebeurd verder hoor, er is ook verder niks aan de hand. Maar er zat precies een gast voor ons met een backpack. Met een tent erin. En die backpack En helemaal. helemaal uit elkaar. Ja, geen Die idee staat wat er ze nog nou, trouwens. Die geen staat idee er wat ze gevonden hebben nu. Tentharingen denk ik. Ik denk wel dat hij daarop had zitten. Nou, moesten wij boorden om 9:10. Het is nu 8:10. We zijn maar vliegen terug naar deze loods gegaan hier. Ja, want let's go. Really? Nou, dan gaan we dan weg uit Budapest, toch? Hè? Moet je nog even zwaaien naar Budapest? Dag Budapest, dag. Het is wel handig trouwens, ik heb met inchecken de achterste plaatsen in het vliegtuig genomen, dus we kunnen gewoon hier de trap op. Ik kan er gelijk gaan zitten. Gelijk gaan zitten, lekker Goed man. geregeld.
we zijn terug in Nederland. We zijn intussen uit het vliegtuig. En dat is altijd fijn. En dan ben je net geland, terug in Nederland en dan regent het gewoon. Welkom terug. Het is een leuke vakantie, maar dit is toch eigenlijk wel misschien het mooiste gedeelte ervan. We zijn weer thuis. Bobje heeft ons ontzettend gemist. Dat zie je, want hè, hij komt meteen. We mochten hem oppakken met een groeien. Nou, dat is redelijk uniek, want dat wil Bob niet zo. En Sophie Poof is er ook. Hi Sophie. Je vindt alle aandacht niet meer even. Je wil weer op de grond en snuffelen aan de Nu al koffers gelijk, en zo. ja. Ja, maar de koffers zitten ook heel spannend. Nou, ze was denk ik al bijna vergeten wie wij ook alweer zijn. Ik denk dat Adrienne gewoon te goed voor ze gezorgd heeft. Dus Adrienne, dankjewel. Helemaal natuurlijk En ook voor ons. omdat er een ontzettend lief roosje staat hier zo. En een kaartje, dus hartstikke fijn. Bedankt daarvoor. Ja. Met ons hartstikke. Kijk, helemaal goed. Nou, we zijn weer lekker thuis. Gaan we daar nog wat over zeggen of gaan we gewoon slapen? We gaan even slaan. Het is intussen zaterdagochtend. De koffer is uitgepakt en na 4 dagen Boedapest. Wat vonden we daarvan? Ja, ik ben zoals je in de vlog van gisteren kon zien. Ik ben al eens een keer eerder in Boedapest geweest. Ik vond het leuk om er weer eens een keer geweest te zijn. Ik heb best wel veel dingen al gezien. Veel herkenning voor jou dus? De hoogte, alle hoge dingen, die dan eigenlijk weer niet. Dat vond ik wel leuk om nu dan deze keer wel te doen. Je bedoelt als in hoog qua, hè? Waar we ontzettend voor moesten klimmen. Waar ik nog steeds moe van Dat ben. is goed voor jouw beentjes. Dat wel, dat wel. Wat vind jij ervan? Want voor jou was het de allereerste keer. Voor mij was het de eerste keer in Boedapest en nou, Boedapest is een mooie stad. Ik vond het leuk om er geweest te zijn. Ik kan wel een likje verf gebruiken, maar hè, dat komt vast goed voor de volgende keer. Ook wel wat plamuur denk ik. Ook wel wat plamuur en stukjes asfalt en zo. Want hoe ze daar asfalt vervangen is, als er één stukje kapot is, dan vervangen ze dat ene stukje. En Ja. de rest dat laten ze dus. Je hebt overal naden in het asfalt. Het loopt wel lastig, moet ik zeggen. Maar Ze hebben het soms op sommige plekken ook creatief opgelost. Dan heb je overal stukjes asfalt en dan hebben ze die stukjes dan kleuren gegeven. ja, Dat was ook wel weer grappig. dat maakt het dan wel weer vrolijker inderdaad. Maar ja, ik vond het een leuke vakantie, een leuke citytrip. Ja, Dit was onze Boedapest verslag. ja. Dankjewel voor het kijken. Als je het leuk vond, geef even een duimpje omhoog. Abonneer op ons kanaal. Dat kan ook allemaal hier beneden. Zou ontzettend leuk zijn. En dan ja, zien we jullie eigenlijk volgende week zondag weer. Dan zijn we er gewoon weer met een nieuwe video. Bedankt voor het kijken. Doei! Doei!